is ongelooflijk. We zijn er weer. We zijn er weer. Het is 4 uur en gewoon weer een nieuwsgierige gastenvideo. Yeah. Wat gaan we doen vandaag? Nou, in ieder geval keihard zuipen. Dus dat wordt leuk. Ja, want de terrassen zijn natuurlijk 10 maanden lang dicht geweest. Of tenminste heel veel maanden. Mm-hmm. En ze zijn eindelijk weer open. Dus wij zijn nieuwsgierig of er nog een beetje fooi wordt gegeven. Zijn mensen bereid om nog een beetje extra te geven om ja, al die maanden in te halen? Ja, en wij combineren ons werk ook onder het genot van een heerlijk biertje. Ja. Wat een prachtige baan hebben wij toch? Ja, het is helemaal top. Hey, zullen we even een goed bodempje leggen? Ja, een lekker burgertje kan er wel in. Ja, toch? Sowieso. Zo, wel lekker hè dat we weer open zijn. Zeker. Wordt er ook een beetje geld verdiend? Als in krijg je fooi? Zijn mensen bereid om... Ja, dat gaat wel op zich. Redelijk. Zijn ze royaler maar niet... dan voorheen? Maar het is, we zijn ook tot 10 uur samen geopend voor takeaway en delivery. Ja, oké. Okay. Okay. Dus dan als je minder. Berekent over de hele dag is het weinig wat daarvoor, zeg maar. Oké. Okay. Nou, wellicht komt er zometeen verandering in. Wij kunnen misschien wel een beetje ons best doen. Ja, zeker. Ja, ik wil een pilsje. Oh, lekker. Ja. Heineken? Nou, doe maar een IPA'tje. Een IPA? Ik heb van de tap. Ja, graag. Ja? Die wil ik. Ja. Jezus, jij gaat meteen voor het goede werk. Gelijk beter. Wat voor... Ja. Ja, sorry. Ik wil wel een tapbiertje, in ieder geval. En dat is dan... Op de tap heb ik Heineken, Brandwijdse, Afliggen Blond en die lekker. Doe maar een Brandwijdse. Hé, hey, nu is de vraag. Hoe gaan we meer fooi voor haar fixen dan? Ja, dat ziet er goed uit, ja. Yes. Lekker. Top. Oh. Ja, het smaakt wel goed, hè? Ja. Zo op een dinsdagochtend. Ja, ik denk dat ik hierna ook... Dinsdagmiddag. Fuck de fooi. Ik blijf gewoon zeggen. Oh, die limoncello. Ja, ik ben wel dol op limoncello. Ja? Ja. Doen we daar 2 van? Ja, is goed. Nee, geen probleem. Nee, dankjewel. Hè. Dankjewel. Ja. Thanks. Hebben we nog 2 nodig? Nee, ik wacht even. Anders gaan we wel heel hard. We hebben nog 2 nodig. Godverdomme. We nemen dit wel serieus. Er moet fooi op tafel komen. Hoe gaan we dat doen? Even, zeg maar, een centraal momentje. Ik ga niet aan allemaal mensen apart vragen. Het is klassikaal. Klassikaal. Dag lieve mensen hier op het ras van de Trail Grill. Deze... Ga je rappen? Deze mensen hier. Kom jij met een beter plan dan? Nee, ik vind het een goed plan. Jij gaat hier inderdaad klassikaal iedereen toespreken. En nu komt mij... Maar er moeten mee show-elementen zitten. Weet je wanneer mensen met de pet rondgaan? Wanneer andere mensen muziek maken. Oh ja, dus ik ga een liedje zingen. Ja! Ja, dat is toch... Niels, dit willen we zien. Dit willen zij... Dat levert geld. Het gaat om het resultaat. Dat levert geld in het laadje. Ja. Oké. Okay. Nee, nu kom je niet met Big Joss. Hij heeft een nummer uitgebracht. Die kunnen we opvoeren. Dat gaan we niet doen. Maar wat moet ik doen dan? Oh, dat is gek. Ik heb hier grof geld voor open. Biertje op. Even naar achter. Tik-tak. Klaar. En ik voel de gêne in mijn buik. Dit wordt zo pijnlijk. Ja, maar we gaan het toch doen. Gaan we doen. Dag lieve mensen van het terras. Ik hoef het jullie niet te vertellen, maar de afgelopen maanden hebben de horeca natuurlijk ontzettend in zwaar weer gezeten. Waaronder ook de Trail Grill. En wij dachten even aan een ludieke actie. Wij gaan even wat extra fooi voor het personeel ophalen, want dat hebben ze nog niet ontvangen de afgelopen maanden. Ik ga nu het allerslechtste kunststukje ooit opvoeren en mijn collega Fitboy Jossa die komt met de fooipot langs. Ja! Meneer gaat zingen. Welk nummer gaan we doen? Wee! Allez les mille soleil! In de Trail Grill, de mighty Trail Grill, the lion sleeps tonight. Ah, super! Awimbawe. Kijk eens. Dank jullie wel.
Dank jullie wel. Nou, dat wordt oprecht wel echt heel erg fantastisch allemaal. We hebben iedereen gehad. Dank jullie wel, we gaan het Dit nu over Dit is een oprecht een heel mooi potje geworden. Ja. Lieve meid, deze voor jou en je collega's. Deze is voor jou. En wij druipen weer officiële. Tot ziens. Dag. Oké. Even kijken, waar is... Waar zien ze ons niet meer als we daar staan? Okay. Ja, daar zo. Ik ga naar huis. We hebben echt best wel veel geld ik ben opgehaald. Echt, ik ben echt mijn zelfrespect kwijt. Ik ga een hoekje huilen. Het personeel is blij. Dat scheelt. Ik krijg alleen nooit meer werk hierna. Dat is de downside. Maar goed. Prima. Nou Niels, eerlijk, je hebt het gedaan, man. Respect, bro. Respect. Hoe jij met dat potje rond? Jij bent echt goed, man. Hoe jij dat potje... Dat gerinkel, jongen. Echt professioneel. Maar ik zag wel iedereen in zijn portemonneetje. We hebben oprecht echt vrij veel voor je opgehaald. Ja. Ja. Het vorige plan ging eigenlijk best goed. We hebben best wel veel geld opgehaald. Ja, 33 euro. Ja. Maar we hebben nu dus een nieuw plan nodig. Ja. Om geld op te halen. Ja, want het kan nog beter. Ja. Ja. En hoe gaan we dat doen? Want het terras zit echt bomvol. Het zijn echt veel mensen. We gaan de fooi bingo houden. De fooi bingo? Ja. Dus we gaan geld ophalen. De winnaar van de fooi bingo, die krijgt de helft van de pot. De andere helft gaat naar het personeel. Want dus, dat zijn dus de mensen zelf die geld inleggen kunnen ook geld winnen. Oké, dus het is een win-win situatie. Het is een win-win. Ja, lekker. Ja, lekker. Als wij voor jou veel fooi fixen, en dan zeggen we dat veel is zeg maar meer dan 30 euro. In één keer? Ja, dan krijgen we van jou 2 biertjes. Ja, is dat een deal? Deal. Top. Oké, hoeveel kosten de loodjes? 5 euro. Is dat niet te veel? Heeft iedereen één keer 5 euro contant? Iedereen heeft 5 euro contant. Als mensen geen 5 euro contant hebben, mogen ze dan pinnen? Kunnen ze dan pinnen? Ja? Ja? Mooi. Oké, dat is gefixt. Dat is gefixt. Oké, dan gaan we nu. Okay. Ja? Dag lieve mensen allemaal hier die lekker op het terras zitten. Geweldig dat jullie er allemaal zijn. We weten allemaal dat de afgelopen maanden de horeca in zwaar weer heeft gezeten. Het is nu zwaar weer, maar zij zaten nog in zwaarder weer. En wij willen nu even de horeca een hart onder de riem steken. We gaan even de fooipot spekken. Dus mijn vraag is nu, willen jullie meedoen aan de fooi bingo? Dat wil zeggen, iedereen legt 5 euro in, krijgt een nummertje. De helft van de pot gaat naar de winnaar van de bingo. De andere helft gaat naar het personeel van het restaurant. Hartstikke leuk. Jij kan geld verdienen en het restaurant verdient geld. Ik zou zeggen, meespelen. Handje in de lucht. Wie wil er meedoen aan de fooi bingo? Jee, kijk nou eens. Iedereen wil meedoen aan de fooi bingo. Oké. Laten we hier beginnen. Mijn hostess. 5 euro voor. Even het geld ophalen. Nummer 13. Die brengt u geluk. 10 euro. Krijg 10 euro. Voor je twee keer mee. Geen probleem. Ik heb dat. 3 nummers. 15 euro. Hoppakee. Doen we mee met de fooi bingo. Dank jullie wel. Twee loten. Nummer 6 en nummer 3. 1 loodje. Krijgt u nummer 1. Alsjeblieft. Hoppatee. Dit gaat hard, man. Dit gaat zo hard. Hoeveel doen we mee? Dit wordt een trend in het hele land. De fooi bingo. Hé, maat, dit gaat gek. Hey, ja, I know. Dames en heren, doen we mee met de fooi bingo? Ja, twee kaartjes. Twee kaartjes, dat is nummer 20 en 21. Niels, ja. We hebben een fooi pot opgehaald met onze lammekoppen. Ja, en nu gaan we lekker naar huis. Dit is een goede fooi pot, man. Ja, dit is echt... Ja. Hier zit heel veel in. Mensen waren reet enthousiast. Ja. Ik denk dat dit het moment is dat wij aan een voorbijganger of een heel vreemde persoon die niet weet wie welke nummers heeft, het winnende lot gaat laten trekken. 25 nummers hebben we weggegeven. Echt precies 25. Ik heb het gezien. Ja. Dus wij moeten nu iemand even een getal tot 1 tot 25. Want dat zijn de spelregels van onze bingo. Dus, ik heb net een vriendelijke vriend. Ja, jij! Kijk, dit is een hele knappe man die werkt hier. Tijd voor de show. Oké, dames en heren, bedankt allemaal voor jullie inleg. We hebben hier een random voorbijganger. Nee, grapje, hij bedient jullie al de hele avond. Dat is een hartstikke lieve jongen. Ik heb net even met hem gesproken. Ik vertrouw hem persoonlijk. Ik ken hem niet, maar hij heeft een goed hart. Dus ik weet 100%
dat dit gewoon een heel plausibel verhaal wordt als ik nu aan hem vraag: noem een getal tussen de 1 en de 25. Yes. Noem een getal tussen de 1 en de 25. Hardop? Ja, hardop. 17. 17! Ik heb 17! Ja! En hoeveel hebben zij gewonnen? Hoeveel hebben ze? Ja, weet ik veel. Overhandig jij de prijs? Niels? Ik zie alleen Niels? Maar boze hoofden nu. Waarom heb ik niet gewonnen? Jij de prijs? Sorry! 1 schalen troost. De helft van je geld gaat in ieder geval naar het restaurant die het zo hard verdient. Dus dank jullie allemaal voor jullie inleg. Jullie zijn het beste publiek ooit. Nou, kijk eens even. De winnaar zit hier. Nummertje 17. Hey Niels, 62,50 als fooi. Ja. Lekker opgehaald. Ja. Dus die is voor jou. En we hadden een deal. Alles boven de 30 euro was 2 bier. Ja. Toch? Dus we kregen nog 2 bier gratis. Ja. Ja. Hebben we goed gedaan. Lekker. Ja. We hebben ons keihard verveeld gezet. Ja. Maar we hebben daadwerkelijk wel het barpersoneel van de horeca een beetje geholpen. Ja. In Haarlem. Op 2 tenten. Ik kon geen enkele andere manier verzinnen om dit bij elkaar te... Want 62 euro in 5 minuten verdienen is een hoop. Hartstikke goed. Is een hoop. Is een hoop. Vond jij het een leuke video? Zeker even een duimpje omhoog doen. Laat even je reactie achter. Briljant in deze video voor. Ja. En of jij zelf dit ook op het terras gaat doen? Moet je doen. Moet je echt doen. Ja. Oké. Okay. Volgende week zijn we er weer, hè? Later. Oh. Oh ja, en proost. Die waren van het huis. Yes. Cheers. Kijk. Top. Toch ook nog een gierige streek uitgehaald. De backbone van het kanaal.